bij Ruud Online TV, dus vanuit Time Out, de grootste discotheek in Nederland. Vanavond is hier Brennan Hart, beste DJ. Down and out with my tough friends, ready to misbehave. Get up Monday to Friday, some working like a slave. Give it to us the weekend, and we are made to shine. Bringing it down to the deep end. Back up, and let me lose my mind. Back off. Nou, we zijn nog steeds in de time-out in Gemelt. Wie heb ik hier naast me staan? Rick Pupsen. Volgens mij heb ik jou al eerder ergens gezien. Ja, ik alleen bij de toppers, hè. En waar kom je vandaan? Venray. Waar vandaan? Venray. Zijn er een beetje mooie vrouwen hier? Ja, tuurlijk, ja, altijd. Als je maar goed kijkt, hè. Dus jij hebt al geneukt? Ja, niet hier, maar wel, Waar heb je nog meer geneukt? Bij mij? bij hem thuis, hè. Maar kom je nou speciaal voor Brennan Hart of voor de andere muziek? Voor alles. Als er maar te zuipen is. Maar Brennan Hart is ook wel oké. Ja, tuurlijk. Nou, drink er nog in. We staan op dit moment in de grote zaal. We gaan even naar Hartstal. Brennan Hart. There is one I fear. He is Headhunters. Dragonborn. We zijn hier langs een barvrouw en hoe heet je? Ik heet Sanne, Hoe oud ben je? 22. Werk je al lang hier? Ja, al een jaartje. Is een beetje leuk hier. Ja, op zich is het hier wel hartstikke leuk. Heel veel mensen en vooral zatte mensen. Jawel. Ja, toch wel. Drink je zelf ook of niet? Sorry? Drink je zelf ook? Nee, als ik aan het werk ben, dan mag ik niet drinken. Maar dat is ook maar saai. Ja, dat wel, maar als we klaar zijn, gaan we dikke afterparty hier houden. Dat is kei gezellig, dus... Kan ik daar niet mee dan? Hè? Kan ik niet mee met die afterparty? Ja, als jij dat gezellig vindt, moet je even naar Jos gaan en dan kan dat. Tot hoe laat duurt dat? Tot jij maar wilt. Oké, is goed. Dankjewel voor het interview. Om 6 uur. Om 6 uur? 6 uur en meestal tot 9 uur in de ochtend. Oké, dankjewel. Even verder. Ja, dankjewel voor het interview. Waar kom jij vandaan? Uit de kut van ons mam, jongen. Nee, waar woon je? Veldhoven. Veldhoven, daar zijn ze weer. Met de carnaval. En nou in een time-out. Maar wat is nou leuker? Carnaval of Brennan Hart? Ja, zeker wel Brennan Hart, jongen. Even losgaan op de hardstyle, hè? Ja, zeker. Tot hoe laat gaat het feestje hier door een time-out? Uur of 5, 4, zoiets. Ja, zeg maar tot de taxi naar huis gaat. Ja, zoiets, ja.
En heb jij al een vriendin? Dat heb ik niet nodig. Oh, je hebt er meerdere? Ja. Waar staan ze hier beneden? Overal. Oh, die dikke negerin bedoel je? Nee. Nee. Nou ja, nog zuip ze nog, wij gaan even de zaal checken. Yo, is goed.